mensen, goeiedag, goedemorgen, goedemiddag mensen. Les Piki Granny Sakafasi. Ik kom vandaag naar ons toe omdat zij mijn aba programma kopen naar Wisanity de Bikasi. Ik heb met koso met school doen aan even mensen. Omdat met koso tide dat die ik kies een soort grip die maand. En wat grip, maar koso nak me en mi goro e krasi chinso. Doordat ik mijn man die program tide, want dan mo koso heel te in een programma en dan mijn man focus boom. Doordat die a program akko van nou wisani no man, go door die dan les spreken dan saka fasi. Mijn man do not abra asiki zapte asiki de da te akoso de da moeilijk. Nou, me horen dat me koso no kono. Maar met actie voor begrip. En dat die trouwens met de bakanga programma komen van nou. Ik ben geen iemand anders dan Genoviën. Vandaag is, ik mag zeggen, 26 van elkaar in januari 2025. Met baron dat we allemaal een biggie audit dat wat zonde DC. Wegens, ik kies wel een soort koso en een soort verkouden even. En a biggie pas en u zat dat biggie pas dat kom hebi. En mijn opa komt met drinkdressing, met potwan staan dadelijk voor drinken. Maar ik, niet dat doe programma die de mensen in alles pardon voor die. En mijn actie nu tjinse begrip. Maar dat is het deze mensen. En groet, odi les piki graag naar Sakafasi. En tot volgende week met het programma Kopen naar Wisani. Geen Kopen naar Wisani vandaag mensen wegen ziekte even in me. En me baru wan bigi odi en sami wan jiu futi de asonde o brazos repori en o kontro wan ang o konfo e no kontro wan ang o konfo o bribi tapu srepi bribi tapanana en bribi tapu de wan sabe de before en leer sab yusrepi na fasi en tam bribi na yusrepi ya mensa abo odi les peki na nga